15 december zijn wij 10 jaar geleden 2007 open gegaan. En het feestje is dat alle mensen met de pas van Dronten voor 1 euro op 15 december naar binnen mogen. Dat is ons bedankje voor de gemeente Dronten dat wij zo lang al hier aanwezig mogen zijn in de gemeente. Ieder jaar ben ik weer verbaasd over de kwaliteit die ze hier aan ijsvloer weten neer te leggen. Want het is potdorie 3 kilometer natuurijs gewoon in de polder. Nou, dichterbij echt ijs kun je eigenlijk niet komen. Dus nee. En ik kom hier toch al een heel aantal jaren. En ja, iedere keer met heel veel plezier. En het is een mooie voorbereiding op de trainingen, hè, voor Wijzerzee of de echte Elfstedentocht, mocht hier weer komen. Dus nee, ik kom hier altijd met heel veel plezier. En nou, weer complimenten voor de mensen van Flevo Nice. Want het, ja, kijk je zelf, het ziet er goed uit. En lekker druk ook, dus ja. Schaatssport heeft het op zich moeilijk, want we hebben al jaren geen natuurreis meer. Varen jullie daar wel bij of zouden jullie het ook wel lekker vinden als het weer eens een keer natuurreis was? Natuurreis helpt enorm. We hebben het vorig jaar gezien. We zaten natuurlijk toen steeds rondom het vriespunt. En dat heeft een enorme aantrekkingskracht op mensen om weer te willen schaatsen. Niet vergeten dat schaatsen een immaterieel cultureel erfgoed is in Nederland. En dat is niet voor niks. Het hoort echt bij onze traditie. Maar als dat geen natuurreis is, ja, dan sterft die langzaam uit. Ja, het feit dat het buiten is, het feit dat je een relatief lange afstand kan schaatsen. Ik vind het een leuke baan om te schaatsen, sfeervol. Lekker buiten, dat is het belangrijkste. De wintertriathlon is 14 januari. We gaan dan in de plaats van zwemmen schaatsen, fietsen, mountainbiken en lopen. Ja, het is mooi. Je kunt hier even kilometers maken. Het is mooier dan op de kunstrijdbaan. Dat is ook mooi, maar dit is even mooier. Hoe staat het met jullie zonneweide? Die is operationeel. Ja, nu met de mist natuurlijk wat minder effect. Maar we merken het al heel mooi. We hebben 1 megawatt zonnestroom. En dat scheelt natuurlijk enorm op de energierekening. Hoeveel procent van jullie energierekening hebben we het dan over? We hebben het over een 30%. Ja, fantastisch, hè? Ja, joh, elk jaar trainen en geweldig. Of voorbereiding voor de Wijzerzee ook. Lange tochten maken en heerlijk. We wonen wel eind weg in Pest helemaal, bij Bovenveen, maar ik heb er graag voor over. Ik ben tevreden als onze gasten tevreden zijn. En eigenlijk is dat nu al, want ik zie heel veel leuke nieuwe gezichten weer. Heel veel oude gezichten weer, zelfs op de eerste dag.